Johan Busio is gestorven. Voor heel Nederland was het voor de oorlog een gebeurtenis om naar de revue van Buus te gaan en te genieten van de onbetaalbare dwaasheden en geniale vondsten van de grootste clown die ons land ooit gekend heeft. In 1940 nam hij afscheid van de planken en sindsdien leefde Johan Busio in de beslotenheid van zijn Rijswijkse woning verder. Artiesten van naam stelden het op hoge prijs de vriendschap te onderhouden met deze raskomiek die de leeftijd van 81 jaar bereikte. Onder grote belangstelling werd hij in Den Haag ten grave gedragen. Tot de velen die Buus uitgeleide deden behoorden Siem Nieuwenhuizen, Toon Hermans en zijn echtgenote en de directeur van het theater Carré, Karel Wunnik. Na de echtgenote van de overledene en diens enige zoon Charles bewezen nog velen de laatste eer aan de man die een nationale en onvergetelijke figuur werd, aan Johan Busio.